sorry. Nee. Henkie. Wat zeg je? Wat zit daar? Out! Zo, hier nog even de laatste glasopties doen. Ja, ja, dat ziet er goed uit, oké. Okay. De camera staat aan. Ja, dat wist ik. Kijk, dit is nou een goede intro. Hallo, beste kijkers. Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Henkie. Leuk dat jullie er zijn, zeg. Vandaag ga ik op vakantie. En ik heb er zoveel zin in. Ik heb een heel vakantiebusje klaargezet. Ik zou samen met Gerard en Toos gaan. Maar Toos kon helaas niet. En ik weet nog steeds niet waarom niet. Dus dan gaan we maar alleen met Gerard. Maar voordat ik op vakantie ga, moeten jullie even abonneren. Ben je nou nog niet geabonneerd? Doe dat dan zeker even op. Ik kom je opzoeken. Ja, dat wil je niet, want ik eet al je donuts. Oh ja, laat even weten als je bent geabonneerd. In de reacties, want dan geef ik jouw reactie een prachtig hartje. Gerard! Gerard! Gerard, er was... Oh, de douche staat aan. Gerard! Gerard, ben je nou al klaar? Dit wil je ook! Je moet nog douchen. Je moet nog douchen. Nee, je zei dat je ging douchen. Je hebt de douche al aanstaan de hele tijd. Ik sta toch niet onder de douche? Gerard, we gaan op vakantie, dat weet je. We zouden nu gaan. Zeg maar op tijd. Nou, dan moeten we wel nu gaan. Trek wat aan, je gaat niet zo mee. Trek wat aan. Ik wacht buiten op je, Gerard. Kom je nou, Gerard? Je moest je toch omkleden, Gerard? Nee, maar ik heb alles in de koffer gedaan. Ja, maar waar is je kleding? Je zit in de koffer. Waarom heb je geen kleding aan? We komen toch te laat. Nou, kleed je maar om in de auto. Stap in. Ik heb zoveel zin in deze vakantie. We gaan een keer met de trein. Ik ben nog nooit in mijn leven met de trein geweest. En ik had daar zoveel zin in, hoor. Wacht even, ik zet even alle knopjes om, want dit gaat heel traag. Gerard, kan jij even daar, die drie schuifknopjes daarbinnen? Kan je die allemaal naar rechts draaien voor mij? Die, ja, top, dankjewel. Kijk. Zo, dan gaan we even wat sneller. Nou, Gerard, we zijn er. Kijk hier links. De trein staat er al. Oh, hij staat er al, Gerard. Ik zei toch dat we op moesten schieten. Hey, ik ga maar rennen. Nee, ik parkeer de auto even snel eerst. Gerard, we hebben haast. Kom, vergeet je koffer niet, Gerard. Ik heb hem. Doe rennen. Oh, straks missen we hem nog. Rino is door. Als je niet op tijd bent, ga ik zonder jou. Goeiedag, meneer. Zijn we nog op tijd, meneer? Wat? Zijn we nog op tijd? Meneer, wat is er? Bent u de... Gerard, wacht even. Meneer, bent u de conducteur of werkt u hier? Waar is de conducteur van de trein? Zijn we nog op tijd? Ja, dat ben ik. Kan ik nog een ticket kopen? Ja, dat kan daar. Gerard, we kunnen een ticket kopen. Meneer. Ja. Die domme meneer die er staat met zijn lege pak. Ik weet niet hoe dat ding apparaat werkt. Oh. Ja, ik wil graag een trein kopen. Ik bedoel, ik wil graag een ticket kopen voor de trein. Ja, dan druk je op die knop. Dan zeg je waar je naartoe wil. Dan druk je er een muntje. Dan doe je de ander geld in. Dan doe je daar weer klikken. En dan doe je daar klikken. Daar. Ja, oké. Hoe laat rijdt hij, meneer? Hoe laat gaat hij? Wat? Hoe laat gaat de trein? Onbekend. Oh, wacht even. Zie jij het ook? De trein staat helemaal niet goed. Oh, ik duw hem even recht. Hou je mijn koffer eens vast, Henkie? Nee, leg maar neer hier. Henkie, leg maar neer. Geen dat ga jij maar duwen. Meneer, is het de bedoeling dat de trein zo schuin staat? Nou, wat denk je zelf? Nee, dat het niet de bedoeling is. Nee, de trein is ontspoord. We kunnen niet meer weg. Waarom zei je dat niet eerder? Ja. Wat? Waarom zei je? Ik heb letterlijk net tickets gekocht. Je hebt me nog geholpen. Hij is oplichter. Hoezo zei je niet dat hij ontspoord was? Nou, gewoon. Zag ik net pas. Hoe heet u? Sorry. Oké, sorry. Dit kan echt niet. Ik heet geen sorry. Een aparte naam dat je sorry heet, maar... Ik heet Trui Trein. Hoe? Mijn naam is Trui Trein. Trein. Voornaam Trui, achternaam Trein en ik ben machinist. U bent de machinist van deze trein. Trui Trein. Nee, mijn naam is Trui Trein. Ik ben machinist en dit is mijn trein. Oh jongens, ik ben zo verdrietig. Hoezo, meneer, waarom? Lekker voor je. Machinist. Meneer, nee, u hoeft niet gelijk voor de trein te springen. Hey. Waarom moet u nou gelijk Gerard slaan? Nee, meneer, ik... Meneer, wat probeert u? U weet dat het niet zo werkt, hè? Hoe weet u dat nou? Ja, ik ben monteur. Hoe weet je dat? Omdat ik... Hoezo? Hoe weet ik dat ik monteur ben? Gerard, sauw is je mond. Meneer, ik wil... Auw! Waarom moet je nou weer Gerard slaan? Gerard! Ik kan u best helpen als u wilt. Hoe dan? Nou, ik zou de trein weer niet defect kunnen maken. Ja, maar hoe dan? Sorry, meneer. U zit echt in de weg. Maar ik wil u best helpen, hoor. Ik bedoel, ik weet wel een tactiekje hoe ik deze trein weer kan laten werken. Dan heb ik de trein even... Kan ik deze trein lenen? Nou, als je hem kan maken, vind ik het goed, hoor. Ik kan hem denk ik wel maken. Ik kan hem zelfs effecter en efficiënter maken.
Dat wordt zo mooi. Ik ga hem helemaal goed voor je maken. Echt waar? Ik zie het al helemaal voor me, ja. Ik niet. Neem je hem ook mee, alsjeblieft. Kan ik hem niet gewoon hier laten? Ja, dat mag ook. Nee, ik neem hem wel mee. Gerard, kom, ik heb een idee. Gerard, ik pak de auto vast. Kun jij die trein meenemen? Breng hem maar naar mijn garage, dan zie ik je daar, oké? Tot zo, Gerard! Ja, Mikey, ik kan helemaal geen trein meer duren. Oké, kijk eens. Nou, ik heb Gerard de taak gegeven om de trein helemaal te brengen naar mijn garage. Nou, dan gaat hij natuurlijk wel even een paar, wat is het, als het niet daag is, over doen. Au! Ai, joh! Au! Wat doe je nou, meneer? Wat de... Au! Gerard, man! Gerard, wat doe jij hier, Toos? Wat doe jij hier? Gerard, hoe kom je hier als zo... Hoe kom jij hier zo snel? Gerard heeft mij gebeld. Ja. Waarom kom... Hoe kom jij... Ik heb deze gemonteerd. Ik ben er zo blij mee. Maar hij is zwart. Hoe kom jij in deze? Ja, ik heb hem overgeverfd. Waarom? Hij was zo prachtig. Ja, hij is zo nog sneller. Gerard, ik zei dat je de trein mee moest nemen. Ja, weet je hoe lang dat duurde, maar... Hij staat daar. Hij staat daar, hoezo? Ik ben letterlijk in één rechte lijn hier naartoe gereden. Ja, maar ik ben met via de metro gegaan. Gerard, je bent wat heb jij gedaan? Via de metro gegaan. Hoezo de... Hoe heb je die trein zo snel hier gekregen? Nou, gewoon hard duwen en via de metro, hè. Via de metro? Ja, maar dan zou je alsnog niet zo snel moeten zijn geweest. Ik heb me via WeTransfer gestuurd. Wat? Ja, maar Henkie, ik ben verdrietig. Waarom? Ik heb mijn koffer laten staan bij het treinstation. Oh, je bent je koffer vergeten. Ja, en nu loop ik al de hele tijd op klippen. Vandaag gaan we een onmogelijke taak gaan we uitvoeren. Ja, dus dan lukt het niet. Nee, dat doen we toch ook niet. Fijne dag. Nee. Vandaag gaan we een mogelijke taak uitvoeren. Ja, vertel. We gaan deze tank... Tank? ...gaan we bestuurbaar maken. Hij was ontspoord, maar hij mag nooit meer ontsporen. We moeten er altijd voor zorgen dat je hier gewoon mee kan rijden. Toos, weet je wie er ook ontspoord is? Nou. Gerard. Wat? Waarom? Wat? Stop! Jongens, ik ga het zelf al monteren als jullie het niet doen. Nou, Gerard, we hebben de tractor helemaal gebruikt. Sorry dat ik je tractor zo moest slopen ervoor, maar... Ah, we staan hier bij trekken. Ik had nog geen jat van de boer. Nee, oké. Maar kijk nou wat we gemaakt hebben, joh. Hij is prachtig. Toos, kom eens hier. Toos, kom even. Kom eraan, ja. Zo, ja, hoppakee, dan stoot je je hoofd niet goed. Kijk nou wat we hebben gemonteerd. Maar Toos ziet niks. Wat een mooie lucht, wacht, zeg. Ik zal even... Wacht even hoor. Nee, wacht van mijn hoofd. Toos, Gerard, dat pas je niet onder de... Au, je hoofd, joh. Alles is hier goed. Ja, alles zit vast. Ja, alles zit het allemaal goed. Vast daar? Ja, je rookt mooi. Top, dat is perfect. Hij is zo groot geworden. En hij staat Henkie, op lila. Help me even. Wat, waar ben je? Henkie, kom nou hier. Oh, Henkie. Groot ook, hè. Kunnen jullie erop klimmen? Dan ga ik rijden. Zo, hoe klim je hierop dan? Ik ga gewoon klimmen, jongen. Ja, hoi Henkie. Nee, Toos, hoi, hoi, hoi. Zit je lekker daar? Ik wil ook mee. Oké, jongens, zijn jullie er klaar voor? Ja. Gerard, zit je goed daarachter? We hebben een plekje binnen voor je gevonden, hè? Een beetje stoffig en een beetje heel warm. Ja, nee, dat snap je. Je zit ook bij de motor. En het is ook een beetje als... Ik zit mijn ogen uit te kijken. Echt prachtig. Oké, hier passen we niet onderdoor. Hij is wel lekker aan het bouwen, jongens. Het is net alsof er een muziekje op staat. Ja, boem, badoem, boem. Maar hij is mooi, is hij, hè? En hij gaat ook snel. Je komt nu overal. Je kan en op het spoor nu, en op de weg. Je kan overal heen waar je hebt... Au! Au. Wat een stevig stoplicht. Ik heb hier die rempedalen en de gaspedalen. Ja? Maar wat is die enorm grote rode knop hier in het midden? Nee, Toos, daar gaan we niet op drukken. Nee, maar... Nee, dat weet ik. Oh. Maar wat is het? Dat is de snelheid. Stel, je bent te laat, weet je? Want de treinen hebben wel eens vertraging hier en daar, toch? Ja. Zijn te laat, volgens mij niet. Nee. Zijn we te laat, hoor? Nee. Oh, wacht, dan druk ik even. Eén, twee, hoppakee. Toos, ik zei nog, we zijn niet te laat. Ja, Gerard zei, we zijn te laat. Wow, wat mooi. Hey, ik kan een zwembad zien. Echt waar? Wow, oh, ik ben het licht. Oké, dus daar moet ik niet meer op klikken. Nee, niet meer klikken op de grote rode knop. Tenzij we echt haast hebben. Nee, je komt er niet eens bij, Gip. Er zit achterin. Oh, maar dit is toch prachtig, jongens. Hou. Voorzichtig, hou. Henkie, doe dan niet zo flauw en zeg gewoon wat die test is. Je weet toch al waar we zijn inmiddels? Dat herken je toch? Nee. We gaan kijken. Niet waar, Gerard. Sterren kijken, wat heb je het nou dat, over? Dat zeg je ook al elke keer als ik jarig ben, maar dat hebben we ook nog nooit gedaan. Ik zit lekker op die muziekje te jammen. Ja, er staat niet eens muziek aan, Toos. Wat? Ja. De ultieme snelheidstest. Ik hou mijn hand op de knop. Nee, niet de hand op de knop houden, Toos. Gerard, ben je klaar voor achterin? Zet alle motoren om. 3, 2, 1. Ja, daar gaan we, jongens. Oh. Wow. Nee. Hoppa. Voorzichtig. Het gaat goed. Hij is wel heel efficiënt hierin. Jongens. Oh, jongens! We hebben een boom. Vliegen, ben
Jongens, waarom staan we nou niet stil? Dit lijkt net op de maan, joh. Dat is geen smijten kracht. De zwaartekracht is een soort van probleem, maar dan kunnen we er ook een voordeel uit halen als we gewoon die Mount Danger oprijden. En daar gewoon een leuke test. Yeah! Hey! Zijn jullie er klaar voor, jongens? Ja? Ik moet naar de wc. Naar de wc? Wacht heel even. Ik wil naar de wc. Nee, Toos, wacht even. We moeten eerst even veilig stilstaan. Nee. Toos. Toos. Henkie, ik moet echt heel nodig. Henkie, nee, stop nou. Rimme, Toos. Ja, ik druk op de... Nee, oh shit. Dit is niet de rem! Ik word heel misselijk! Zo, hij merkt trouwens helemaal geen andere auto's op. Heb je niet door? Misschien! Nou, nee. Geen auto. Nee, schat, hij ook niet door. Die had hij wel door. Henkie! Het lijkt net een ballon. Dit wordt geland. We zijn geland. Henkie, uitstappen. Jij mag niet meer rijden. Toos! Dat was jij, Henkie! Nee, dat was ik niet. Ik klik helemaal niks in. Gerard heeft meer kolen gebruikt. Wat heeft hij gebruikt? Kolen! Toos, wat doe je? Ik word misselijk. Ik heb geen barbecue. Jij wordt misselijk. Oh, kijk, we zweven. Toos, we gaan alle kanten op. Hier, deze voor je, Toos. Ja, nee, deze voor je. Ja. Toos? De kunst van het evenwicht. Je moet ook een beetje poepen. Toos? Ik vind het heel gevaarlijk. Toos, kom even bij het randje. Je moet even kijken. Losliggende stenen. Oh, Gerard daar. Ik zie je koffer van de vier. Daar is hij. Bij het treinstation. Ja, maar ik durf helemaal niet erin te lopen, want ik sta op het randje. Toos, een randje pakken. Ja, hier. Ja. Daar, Gerard. Gerard. Nee. Ja. Psychopaat! Oké, Toos, we kunnen nog één goede snelheidstest doen. Gaan we doen. Toos, ik geloof in je. Kijk maar aan. Ja. Ben je er klaar voor? Nou, ja. Oké, 1, 2, 3, 4, hoppakee! Toos! Toos, daar gaan we. Daar gaan we. Ja, we gaan. Daar gaan we. We gaan. Nou, druk één klein tikje op de rode knop. Oh, daar stap ik uit, hoor. Doei, Toos! Oh nee. Toos, we passen telkens maar net onder de dingen door, dus dat is misschien wel een probleempje voor de machinist, maar... Ja, ik denk het wel, want ik word er heel erg moe van. Ik zou het ook niet elke keer willen hoor, elke keer onder die vervelende paaltjes door. Maar ik denk dat de machinist er wel blij mee gaat zijn als hij de paaltjes even wegdenkt. Ja, wegdenkt. Ik heb per ongeluk lijm op jouw stoel gezet. Dat meen je niet. Ja, jij ging achterin zitten en ik denk, ik miste Gerard zo. Ik had lijm achtergezet, maar zit jij niet op die lijm nu? Ik denk het wel. Zo. Maar wat moet ik nou doen dan? Goeiedag, meneer. Hallo. Ik heb hier de truck voor u. De truck, ik bedoel de trein. Toos inbegrepen. Hallo. Maar wat moet ik met die oude man? Ja, die mag je houden. Dat zeg ik, die is inbegrepen. Ja, maar dat heb ik dus en al een trein die helemaal roze is. Dat klopt al niet. Daar heb ik ook nog een oude man in zitten. Nee, ik stel je wel voor. Toos, dit is Trui. Zeg even hallo. Hallo, Trui. Trui, dit is Toos. Hallo, Toos. Ik ken die oude man helemaal niet. Je bent zelf oud. Helemaal niet. Mama! Vertel eens iets over jezelf. Ja, wat moet ik zeggen dan? Ik moet wat zeggen, Toos. Maar dat zeggen, Toos. Ik had hem tegen Trui. Sorry. Zit je lekker warm naar binnen trouwens, Toos? Ja. Ik had wat lijm voor hem achtergelaten, Trui. Wat moet hij nou weer met trein... lijm. Nou raak jij ook verward, hè? Maar probeer hem eens uit. Wat moet er nou met lijm in mijn trein? Dat is toch helemaal niet fijn? Ja, maar dat zit ik nou op, dat klopt. Ja, daar zit Toos op. Ja. Stap in, Nick. Ik ga wel even naast zitten. Kunnen we even een testje doen? Oké, nou, dit is gelukt dan. Ja? Hallo, ik zit hier nog wel achterin, hè? Laat me liggen. Ja, maar Toos, blijf jij nou maar gewoon even zitten. Ja, dat kan ook niet anders, hè, met die lijm. Hoe voelt hij? Hij schudt. Ja, hij schudt heel erg. Ik heb het door. Stop eens met zo'n weerbeweging erachterin, Toos. Sorry. Probeer jezelf los te krijgen of zo van die lijm. Ja. Ja, dat werkt niet. Ik ga naar links, rechts. Links, rechts. Op, neer. Links, rechts. Zit ik daar echt mee opgesloten? Stop eens met bewegen! Links, rechts, links, rechts. Oh, wat moet ik dan doen? Ja, vastgeven, sukkel. Sorry.
gas geven, inderdaad. Oké, het gas, dat is deze. Ja, gewoon naar voren houden. Oh, nee, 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 je moet hem niet één keer naar voren doen. Je moet hem niet... Sorry. Wat moet ik hier nou mee? Het werkt toch voor een eindig sikkerpit, dit? Voorzichtig. Ik word heel misselijk hier. Sorry, Toos. Voorzichtig, Toos. Trein! Toos! Wat heb je met Toos gedaan? Ik heb niks gedaan. Ik verbrand dat het zo heet hier. Ik denk dat hij dood is, Trui. Ik denk dat hij helaas overleden is. Ik denk het ook. Gecondoleerd met uw verlies. Maakt niet uit, dat was zo oud. Nou, Trui, veel plezier met je voertuig. Ik ga er vandoor. Nee. Succes met je trein. Nee, ik wil een nieuwe. Houd je ren weg nu, toch kom! Nee, kom hier. Nee, ik ga je pakken. Trui!